Friesland Campina heeft een dreig eerste jaar hier achter de rug. Netto waard die nou rond de 6 mannen zo'n 60 miljoen euro minder verdienen als in dezelfde periode vrienden hier. De winstdelgong het te krijgen maar de sterke euro, de hege melkprijs en minder gunstige merkomstandigheden in Europa, Indonesië en Vietnam. De meeste Friese jongeren van Section en Santje hier drinken nog gewoon alcohol. Dat is blijkt uit een enquête van het platform Nuchtere Fries, een meewerking van onderhoorende gemeenten, de politie en de GGD. Jongeren drinken wel meer thuis en bij vrienden en minder in de horeca. De natuur van Ketlik wordt weer beter toegankelijk voor mensen in een rolstoel. Het rolstoelpaad dat er al 12 jaar leidt, krijgt deze dagen een nieuwe betonnen toplaag. Het oude paad die net goed meer. Somtijden kwamen mensen er met haar rolstoel in vers te zitten. Een 24-jarige fietser uit Rie is juist middag zwier verwoenen rekken bij een onrijding met een auto op de harde Riekstraat bij Zwijns. Het slachtoffer is met de traumahelikopter naar het Universitair Ziekenhuis in Greenstad gebracht. Een 23-jarige automobilist uit Rie zegt de fietser langs de kant van de dieksteen vanuit de man onverwachts oerstuts. Joen en vannacht wordt het een gratis fiefje, de kans op een buiken. Morgen geregeld zinnen, 21 graden en het bloot oedijs droeg. De zuidwestenwind is matig ontkräftig.